Net Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben te Richelieu, ook bij onder onze vergadering van de NDP. En we zien, ik wijs u straks de beelden. We hebben heel wat gasten hier en ook DNA-leden. En ik breng u de volgende beelden toe. Best hebben gedaan om voor de aantal punten dat je terugkampioen favoriet zijn, voetbalvereniging, whatever. En dat voorbeeld nu een haal aan binnen een partij. Je hebt zoveel mensen die werken, zonder de muziek kan niet hier zijn. In alle geval. Ja. We weten hoeveel mensen. Maar op de man is zo, want weet je waarom? Ja, we kunnen erom lachen. Maar het heeft een haartje gescheeld dat een vrouw in visie bopori door spikeri. Uno bomanjing asrif takru, oh sorry, mooi visie sa abindo. Normaal, uno bomanjing. Dus mensen zijn actie uno toch. Kome actie uno. Er zijn zelfs een verzoek. Kono make a fout u alamala ap wang sem doel en dat is dat u moest winning.
En wie zou wie niet doen? Kom we ook samen. Meka communicatie onderling go boom. If van no boom en uwan tak na makandra takatori sanka los op meku lossing op. No so no ting fugo tak ya de ya op tak profession wa de. Daarom de no wa konja. Denki besubina na andere boom na Bouterse. Yes. Denki Hannaslus Bouterse. Ringweg Bouterse. Zalenbrug Bouterse. Highway Bouterse. AKB Bouterse. Monicarta Bouterse. Van Hoge AOV Bouterse. Amandisi Papa Bouta. Denki. Arkino. Denki. Armoede. Unokarne. S. Denki Pina. S. Unokarne. Unosko. Manitaki, die jongen echt alleen. Bouterse de be kosa mayomu. De be douana mayomu. De be douana. Etene kose. Ataki, ik vraag u niet om van mij te houden. Maar ik wil wel van u. En die kost dat van een heel tracel. Bij een heel tracel. Daarom make me taki. Kom op dat blaadje daar. Look me script man to sali, maar mij nog een man die lezen voor. Arki. Anatro bisau pasa. Noord, Oost, Zuid, West. NDP, de best. 2025, Ukoweri, Weverferi, Jan, Abif, Mekpresi. Arki, Wogen, wat na een volkseer was Senegal. Na volkseer, wat die we zeggen. Yes, na volkseer, amandi sabi fwe. Uno one more. Anaku setting, a setting tene a pouring. Wako haren. Ana set next. Next no setting. Daarom make ik komen wijnen. Richelieu, in arbitrakeuze. Je viering. A winti de wijs heb je viering. Vijf stodias heb je viering. A heel empty weer je viering. Je viering. En van vraga bete. Die wil dat mek was sma wai wa wini vraga. En wa wini sma deka. Op wie president Ibari. Arki. Wat die kleuren pas. Una trobi saipsa, wo klore pas. Una trobi sade wandu, wo klore pas. Hey, flat, commando, pas. Hey, pas. Gratangi. Itu lezen. Dank u wel. Goedenavond iedereen naar de hoofdtafel structuren. Goedenavond Richelieu. Goedenavond. Hoe heer je nou? Nee. Oké. Luko. Alles wat je was komen van een kwestie. Maar het is belangrijk. Maar het is belangrijk voor het tekenen de biskopu voor die deneti. After kissing disi, asano spang. Helemaal. Hoe jij me goed? Spang. After kissing disi, asano spang. Au teke spang, asano poi. After kissing disi, asano moeilijk. Maar au spang. Omdat een verkiezing is nou een boombelangrijk verkiezing. In bereken, de man is donkbaar en de man vier als we van Sturu. Dan doen next jaar, zoveel hebben ze niet gedaan. Niks. Next de man doen. Alleen maar reizen wel hoor, alleen maar reizen. Next de man doen. Of kan de was maar deze elkaar was aan de man doen? Reizen. Alleen reizen. Op reis gaan. Op reis Wat zo gaan. wel is gelukt. Hoe zit de familie kom? Hoe zit de mati kom? Voor de hele generatie.
Dat lukte maar wel. Maar voor de rest, de man doet niks. En moet begin de man. Hoe nog zit niks moro? Jullie zouden binnen 200 dagen op ons Sani. Suriname zou gered worden. Luku, Undeja. Wij gaan Suriname redden. Mevrouw Ingrid Boutersen, Waldring. Dankjewel. Bradangasa, ook de Bradangasa Midja Bakatafra. Goedenavond. Dus terwijl me rekonja, met Abra Broiki, dan me praxeer eigenlijk NDP, je luka broodje, je luka mooi strati, je konja tapa project, je praxeer a waterleiding, ja toch? Dat je praxeer eigenlijk, moeten we alle stemmen komen wij krijgen. Gewoon dat je eerlijk. Apasitja, posicom. Nou, maar een mooi straat eigenlijk niet van die strana. Heel mooi. En toch van weer lassa komen wij nog. Oké dan. Even zien alle de Sansa bouw. Dolphin Hotel. Alla San Popo. En meneer Leandro. We naar opening. Je begrijpt. Maar Leandro begrijpt. Hoe is deze ontwikkeling ontstaan? De NDP heeft ervoor gezorgd. Prachtig allemaal wat je ziet langs de weg. Dingen die zijn bijgekomen. En die ben een project. Ja, ik ben heel lang geleden hier geweest. Dat denk ik. We mogen best wel trots zijn op NDP. Wat we hebben gedaan. Verleden met Wakana Oldenburg is ook een project van ons. En we zien also. We denken, NDP. Ik kan mixani, want ik doe sani. En isapsa, dat mijn architect Tramang, dat allemaal op one begin mofo. Is dat zwaar, dat doe als aan dat kondre. Dus als je naar ze luistert, je zweert dat ze alles hebben gedaan in Suriname. Maar dat denk ik bij mezelf. De man die is ziek in de idee. Vooral aan wang, aan landrover. Dat abamoro begin mofo. Dat is zielig hoor. Dus dat hier moet leggen uitdalen. Want de leggen uit dat wanneer ze komen, gaan ze kinderopvang creëren, jongeren dit. Maar dat denk ik bij mezelf. Maar je nog denkt, wat rapen, dat je komen eten. Je bent in de regering. Waarover praat je? Als ik de verkiezingen win, ga ik zorgen voor kinderopvang, dan ga ik zorgen voor jongeren. Maar mijn godje zit in de regering, wat wil je nog meer van ons? Als je het nu niet kan, denk je dat je het daarna ook gaat kunnen? Dus mensen, een praxeer boont per stem. Een ander ding wat ik wil, we hebben gezegd, deze mensen, wij gaan ze dit keer met de waarheid winnen. Want, unong verkiti, den beginnen aan leibaka. En 2020, zo een lassie. De herhaal alleen. Assalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuh, ram namaste, goedenavond, het protocol in afnemen hier achter de tafel. Ik groet jullie allemaal. Goedenavond. Ik wil de moslimbroeders en zusters heel veel sterkte en power wensen met het begin van de vaste maand. En daarmee ook met ze meeleven, weet wat het doel is van het vasten. Het is bekend bij u allemaal. Dus laten we ze allemaal het beste en poweren. Bradangasa, een bende veroorzaakt zo ellende. Dus het is een bende van ellende. En met die Nino Kibring, mi Berino. Ik ben al vanaf 8 uur het huis uit.
De man bel galuku na weg naar Zeeside Sam. De bel away. De man dat was werken weekend niet. Calamiteit, regering Bouterse, mevrouw Inge, is dag en nacht werken. Het is triest om aan te zien. Maar kan dat u me leg even uit en mijn tijd weer echt. Kijkers, en dat was de ondervergadering te Richelieu. En ik hoop dat u dus heeft gezien, de beelden heeft gezien hoe druk het is. En ook heeft u gezien de hoge functionarissen die hier waren. En ook de verschillende DNA-leden. Ook de penningmeester van de NDP. Kijkers, Krishna Lakpat van Culturo TV. Ik wens u een fijne dag verder en ik hoop dat u heeft genoten van deze aflevering. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No hornot lo tambripi no srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland.